Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ik kreeg als commentaar van een aantal pro-Russische kijkers, kreeg ik als commentaar dat het heel leuk is wat Oekraïne allemaal in Rusland doet, maar ondertussen verliezen ze de oorlog in Oost-Oekraïne. En zo zie ik dat niet. Ik denk dat Oekraïne op dit moment de slag verliest in Oekraïne, maar dat ze de oorlog uiteindelijk daarmee wel gaan winnen. Waarom zeg ik dat? Nou, als eerste, het is belangrijk te weten dat Rusland in feite twee legers heeft. Ze hebben een leger van dienstplichtigen, die moeten in Rusland blijven, die mogen niet vechten. En ze hebben de mensen die in het leger dienen als beroepsleger of die een contract hebben afgesloten. Dat zijn degenen die gaan vechten. Daarmee beperkt Rusland zich enorm, want er zijn steeds minder mensen die vrijwillig die oorlog in willen, omdat je overlevingskans zo laag is. Dus Rusland heeft een probleem met de hoeveelheid soldaten die ze hebben om in te zetten in de oorlog. In Oekraïne, in het oosten van Oekraïne, zetten ze hun soldaten bijzonder kwistig in, laat ik het zo maar noemen. Iedere slag die ze doen, gaan ze er volledig in en het maakt ze niet uit hoeveel ze verliezen, als ze maar een meter terreinwinst hebben geboekt. En dat is dan het doel, doe maar een meter, iedere dag een paar meter en zo kom je over een jaar of 300 ook wel door heel Oekraïne heen. Daar lijkt het een beetje op neer te komen. En dat kan Rusland nu nog doen, want ze hebben veel soldaten, ze hebben veel materieel, maar dat is allemaal wel eindig. Het is eindig qua materieel, want het aantal tanks, het aantal artillerie en andere zaken loopt af. Ze kunnen niet genoeg produceren om de verliezen goed te maken. Dus in die zin winnen ze de slag, maar op termijn verliezen ze op deze manier de oorlog, want Rusland verliest veel meer als dat Oekraïne aan het verliezen is. Want de verdediging is wat dat betreft veel beter af. Die kan wachten totdat de aanvaller uit zijn bescherming komt en dan kan je hem afknallen. En Oekraïne is bijzonder goed in verdedigen en dan met name vechtend verdedigen, zodat ze dan zelf ook af en toe weer terugtrekken als het ze te heet onder de voeten wordt. En daarmee wint dan Rusland de slag. Maar wat ik al zei, uiteindelijk verliezen ze daarmee de oorlog, want hun winsten zijn gewoon te klein. Nou, als we nou zien, we gaan even naar de Deep State Map. We zijn hier op de Deep State Map. Als we dan kijken, dan zien we hier de winst van Rusland. Het is niet handig dat ik het in rood doe, maar dat zie je hier. De winst van Rusland in de afgelopen maanden. En dat is hier ook een klein beetje dan nog. Dat is ongeveer de winst en er is hier nog een stukje winst. Dus er zijn wat plekken waar Rusland daadwerkelijk een stukje winst heeft gehaald. Nou, als we dan gaan kijken naar, dan moet ik even deze uitzetten, dan ga ik het even weghalen. Wat heeft Oekraïne dan gewonnen? En dit loopt een paar dagen achter. Dat is dit hele verhaal. Maar we weten ook al dat ze dit deel ook al eigenlijk min of meer in handen hebben, omdat de Russen die daar zitten niet meer bevoorraad kunnen worden en afgesneden zijn van de rest. Dus Oekraïne heeft in een 2 weken tijd net zoveel weten te winnen als Rusland in een half jaar. Alleen Oekraïne heeft dat kunnen doen met een minimale verlies, terwijl Rusland hier iedere dag 1000 soldaten of meer verloren heeft. Iedere maand gaan er 30.000 Russische soldaten doorheen. En dat is niet vol te houden. Ook het aantal tanks en dergelijke, artillerie. Artillerie gaat zo'n 50 stukken per dag gaat verloren. Daar komt Rusland op een gegeven moment in een situatie dat ze niet meer genoeg hebben om het hele front te kunnen bedienen. En dat is dus waar Oekraïne nu naartoe werkt. De Oekraïne wil nu dat front vergroten. Dat front is nu hier dit stuk in Oekraïne. En wat Oekraïne nu wil is dat het front voor Rusland nu ook dit helemaal gaat betreffen. Zodat Rusland die stukken die ze nog hebben, die manschappen die ze nog hebben, moet verspreiden over de dubbele hoeveelheid aan front. En dat maakt dat Rusland op bepaalde plekken gewoon zwak wordt. En dat is ook de reden dat Oekraïne hier is aan gaan vallen. Hier was Rusland gewoon pertinent zwak. En daarom hebben ze daar aangevallen. Je kan natuurlijk als Rusland zeggen, of als Oekraïne moet ik zeggen van ik ga hier
alles op zetten om ze tegen te houden. Ja, dat heb ik met een video met 2 hamers laten zien. Dan slaan die hamers tegen elkaar en de grootste hamer gaat uiteindelijk winnen. Dus als dat zo zou gebeuren, zoals dan bij Bakhmut en bij Avdiivka, dan zou Oekraïne die oorlog verliezen. Oekraïne moet het dus beter spelen. Die moeten ze hier bij Avdiivka en bij Bakhmut moeten ze laten doodbloeden, die Russen. Daar heel veel verliezen toebrengen en ze daar aanvallen waar je dus gewoon pijn kan doen. Dat doet Oekraïne dus ontzettend goed en dat is waar ze mee bezig moeten blijven. Dus vandaar dat ik zeg, Oekraïne gaat winnen. Die doen dat hier in het noorden bij Sumy. En ze doen het uiteindelijk, terwijl ze nu de slag na slag verliezen, doen ze dat ook in Oost-Oekraïne, omdat er een beleid achter zit. En dat beleid is, laat die Russen doodbloeden, zodat als ze dan eenmaal zwak zijn, je ze wel aan kan pakken. En daarvoor is het belangrijk dat Oekraïne haar leger intact houdt en de Russen zoveel mogelijk blijft raken. Dus het is niet leuk wat er gebeurt in Oekraïne en het is een slag die ze keer op keer verliezen. Maar het gaat uiteindelijk om de oorlog. En die gaat in mijn ogen Oekraïne uiteindelijk wel winnen. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!